We gaan de naam veranderen. Het wordt vanaf volgende week Zeilboulevard. Elie Centuur woont aan het Zeiloeverpad in Leiden. Geïnspireerd geraakt op vakantie, besloot hij de weg langs het water van de Zeil vol met bloemen te zetten. Ik ben altijd heel vaak naar Italië geweest en ik had zoiets van, ja, dan zie je ook dat soort boulevardjes, maar mooi aangekleed met bloemen. Ik denk, ja, wat ze daar kunnen, dat kunnen we hier ook. Gewoon ooit is begonnen met met steigerhout een stellingje maken en de planten erop gezet en dan vond ik het aan de voorkant een beetje kaal. Toen had ik eerst buxus staan, maar ja, dat ging niet goed. En toen vervolgens dacht ik, ja, ik ga met hortensia's en gladiolen ga ik het proberen. Maar dat ging ook niet goed. Hortensia's die blijven staan. En de geraniums, die deden het beter. Dus vandaar dit. Ook de verzorging van de honderden planten neemt Centuur voor zijn rekening. Nou, ik heb een kannetje met 10 liter. En dan buk ik op mijn knietjes de zeil in. En dat gaat 45 keer. Dus elke dag gaat er 450 liter water op. En de mensen genieten ervan. En mensen in de bootjes vinden het leuk. En het is voor mij een hobby. Nou, ik heb vanmorgen aan de overkant gelopen. En toen ben ik expres blijven staan. Want dan zie je het totale plaatje. Ik hou zelf van bloemen, maar ik woon hier 5 jaar. Ik heb dan ook zo'n bloemenzee gezien hier in Leiden. Mijn man was bomenkweker. En hij kon goed met mijn man opschieten. Joh. En toen heb hij daar die paarse bloemetjes neergezet. Het is echt prachtig als je langsloopt en je ziet al die planten. Ja, het ziet er keurig uit. Met de bloemenzee zit het wel goed, maar de ideeën van de betrokken Leidenaar gaan verder. Hij doet een oproep aan de gemeente. Doe nou eerlijk zijn, je zit hier aan de Spanjaardsbrug. Brug uit 1932. Maar ik denk, ja, het is ook een historische plek. Dus waarom hier niet die mooie lantaarnpalen? Ik heb nu een alternatief genomen. Ik ben een beetje duct tape een paar van die potjes opgehangen. Maar het idee komt natuurlijk vanuit de binnenstad.